Komende toonsje binnen Europese verkiezingen. Maar wat hebben we in Friesland eens met de EU te krijgen? Dat zie ik je ik uit. Dit is Europa voor beginners. Cambuur. Hast du wat roken binnen? Ja. Okay, smile. Yes. Goeiedag, beste mensen. Ik ben onderwijs naar mijn grote kameraad Orne Akkema. Ben ik bang voor hinders? Nou, misschien wel, maar dat is ik net merkelijk. Mijn jurkje van beginners had ik echt al bij hem best. Maar ik zal me Joert even heel wat oors uitlezen. Want dit hier exporteren we in Friesland voor zo'n 5,5 miljard euro. En Orne weet je er alles van. Want zijn hinders gaan de hele verhaal door. Hey, goeiedag jongen. Hey. Hoe is het met de stagerenner? Ja, best jongen. Mooi je weer even te wijzen. Nou, hier hebben we hem staan. Deze maat mooi, maar eerst even wasken dat als dit even warm was. Dit is hem, hoe heet er? Pak hem maar mooi, Ties. Ties. En waarom moet er wassen worden dan? Nou, hij moet nu op transport naar Californië gaat er. Je gaat er naar Californië. En het mooie waar in. En maar ze moet al even mooi schijnen, ze moet er even voor. En als zo'n hinder als Ties exporteren wordt, wat is dan het verschil tussen dat ze zeg maar binnen de EU exporteert of naar buiten de EU? Een land is heel verschillend. De ene die heeft deze normen, zoals van Mexico. Dan moet je hier 10 dagen in quarantaine staan. Maar zoals deze die gaat naar Amerika toe en dan gaan ze in de 3-daagse quarantaine. En een land binnen de EU, dan moet die hinders ook in quarantaine? Nee. Oh, dus daar had je geen les van? Nee. Nou, hoe ligt het Akkema? Dat is geweldig. Ja? Ja. Zak je er fris en fruitig het vliegtuig in? Ja, nou... Sorry. Sorry. Ja, de export in Europa die is wel volle meer, of volle beter. Vroeger had ik de eerste karen had ik uit Polen bij. Dan staan we bij de grens. Nou, dat weer wat. Er is een verrekte dikke Duitsers bij. En die moest vanzelf tussen de papier. En Ja, dan let je gewoon een wachtje. Oh, dat weer wat. En nou die grenzen hier is dat een stuk makkelijker ben? Ja, ik haal er nooit weer een karen bij. Ik kom er nooit weer. Nee. Want dan pak ik het geweer en dan... Zo lelijk. Ja. Nou, zet hem er maar op. Hoe doe je maar zo? zonder het stankje terug. Oh, dan ren ik daar. Eerst erheen rennen, let hem maar wat langer. Ja. En dan onder het stankje terug. Hoppatee. Zo gaat het dus, met een hinder in een vleemachine. Een ticket voor een hinder naar Amerika kost €100.000. Dat is verder geen relevante informatie, maar denk meldt even. Binnen de EU has geen gedoog meer bij de grenzen en dat scheelt die een pruttige bliksem. Maar natuurlijk bedenken ze in Brussel dan wel weer nieuwe regels. Het gaat dan vooral om het wolwijzen van het hinder. Maar ze een routeplan inletten, een speciaal rijbewijs hebben, het hinder mij net te lang in de karren staan, dat soort dingen. Maar misschien is dat echt wel goed, want hoe dat vroeger ging, dat is echt wel wat apart. Ik ben vroeger bij Zuidjes in Koopman even de Algera en die hier een pony. En die pony moest ik beleren. En toen zei hij me op die ponyvleer en hij zei we moeten naar het Huddraven in Balden. Nou, wij naar het Huddraven daar, maar even die hier een bus. En, maar de bus daar zit niks in. Dus die pony's die maar de holle tussen nu zien. En toen waren we aangehouden daar bij de politie. En die zei, wie is dat? Nou, hij zei, dat is mijn broer. Hij zei, die had een radkap. Hij zei, hij is die eigen was geworden. Nou, ik denk, dat raam ik het doen van hem mee. Maar nee, we mochten terugrijden. Wat zei je, waarom dat langer gezegd? Ja, maar we hebben net woon, maar wel mooi meegedaan. Nou, het beste! Goeie reizen! Ja, bedankt! Hoi! Onreed dus naar Schiphol, zonder gordelom, maar ik ga naar Jennewaard. Want wie betalen geld aan de EU, maar ze investeren ook weer in Friesland. En ik zal zien dat dat geld heen gaat. Hey, goedemorgen. Goedemorgen.
Emiel, Vrouwtje Grimstra, Wetenschap Friesland. wetenschap Friesland. Oké. Oh, je hebt gelijk het water op? Ja, zeker. Zo vrouwtje, waar ben je weer? Wij zijn hier in Aardenveen en wij zijn op weg naar een petgat. En daar zien we even naar een maatregel die we uitvoeren van een groot project wat je speelt. Ja. En die maatregel is het voortvisken van brazen. Oeh, en wat is een petgat? Een petgat, we zien het hier achter ons. Ja. Het is eigenlijk een afsluitend gedeelte van het grote water. En dat is een typisch iets voor laag veen, moeras. En daar moeten we brazems uithalen. Ja. Hier hebben we de visjes die De visjes? De viskers. Oh, viskers. Viskers. Oh, ik dacht even de visjes. Tegen de belastingdienst er heel weer. Nou, man, wat zijn we hier even bedijnen? Wij gaan even te visken. En dan doen we mij een net. Ja, nou, dat knapt al aardig op, zeg. Hè? Ja, vis het Ja, zeker. Heel mooi Ja, kleuren, maar denk ik. zeker, mooi toch? Ja. Hey, we zullen die staat van Vieren. Bij jou met een touwtje, dan kun je toch wel even die standjes of zo, die plaatjes, lees Ja. dat niet er maar in. Mooie RWS-plaatjes. Ja, zeker. Nou, zo mooi En is mij wat. wat kost je, hè? Ja, maar zo mooi is wat. Heel Europa betaalt je. Dit natuurgebied had van de EU 3,2 miljoen gekregen. Hiermee kun ze de boel wat opknappen. Dit doen ze onder oren trop brazems te vangen. Want die verrotten in de boeien en daardoor wordt het water troebel. En dat moet je net hebben, blijkbaar. Waarom wil je hem dat water zo graag helder hebben? Nou ja, het water is in de loop der jaren heel troebel geworden en dat had een heel aantal oorzaken. En eigenlijk gaat het helemaal net bij een natuurlijk systeem. Je krijgt simmers bultenlast van blauwalgen en dergelijke, dus het systeem is uit balans. Ja. En dat het een helder watersysteem is met een diversiteit aan planten en beesten, dan ga je naar een zo'n watersysteem. En dat had zijn effect op beesten, maar ook op mensen en op planten en daar moeten we naar streven. En we zijn nou bijvoorbeeld in Polen en Spanje echt op brazems zo'n visje. Nou ja, Polen en Spanje hebben een hele ooromjouwing. En daar hebben ze ook weer orenproblematiek. Die hebben net een watersysteem. Maar waarom we die regels in Europa dan maken? Als zij van nou, Nederland die had een heel hoog systeem als die land, zouden we dat dan beter gewoon inregelen kunnen? Ja, nou ja, Europa als geheel die had natuurlijk naast al je oren onderwerpen zwaar genoeg dat de natuurwaarden wel goed blijft en dat geen water voorhanden blijft. En alle lidstaten hadden daar hun eigen problemen mee. Ja. Dus er is een regeljouwing en elk lidstaat vult dat op zijn eigen manier, op een bepaalde manier in. Wist u er wie is mij dat het ding vanuit Europa regelen worden? Nou, soms jouwt het een handvat om dingen van elkaar te krijgen. En die elk land misschien lastig vindt om te regelen, maar dan zit er toch een groot orgaan achter die zegt, maar in allen gaan we ervoor. Moest hem wel beet houden. Ja, ik hoor hem mee. Doe dan maar mee, maar die houden. Ja, hoe net jij? Hoort hem. Ja, Mooi. ik heb een veen op een touw lopen geweest. Ja, best. Zo mooi is wat. Nou maar we eens even zien. Nu moeten we eens even zien hoe het lijkt. Oh, zo. Nou, dan vouwen we meer. Dit is een grut niet, hè? Wat is dit? Dat is een mooie vis. Zeg hem eruit pakken. Ik ben net gevaarlijk, hoor. Nou, hij biedt net. Moest eens even zien. Godverdomme. Oh, joh. Oh. Dat vindt hij net leuk. Dus dat is het mudgat. Ja, het petgat. Oh, petgat, tuurlijk. En dat is de boezem. boezem. Alsjeblieft. Tja, dat onthoud ik dan Nou, wel. dus dan doen wij de bodemwoelers, die doen we bij de boezem in. Bodemwoelers in de boezem. Alsjeblieft. In de boezem. De rest in het petgat. Zo doen we het. Tja, Dus dat komt helemaal goed. Dat is een hele pruttige informatie op de Dat dacht ik. Dus we te doen eerst verwerken. de bodemwoelers, die laten we zwemmen. Moest je eens even zien. Denk je zo weg. Doen we deze niet petgat. Dan moest je eens even zien hoe mooi. Ja, dat gaat er Ja, weg. misschien het snoepje laat je in een mooi kleer. Ja. Nou, ze stopt daaronder laat horen. Ze moet even bekomen. Ja, ze schrikken een wild Ze natuurlijk. moet hè. even weer op gang komen. Ja. Nou, maar mooi, hè? Het zou ik echt haken door de vis met één keer onder water doen. Zeker. Hè? Nou, zo mooi is waar. Ja.
Dat wie het alweer. Alle afleveringen staan op omroepfriesland.nl en op YouTube. Tier dank voor het zien en toons je naar de stembus bliksem. Misschien ik zelf ook wel even.